komende zaterdag hebben we een Iependag en dat is eigenlijk voor Hulsveen om even te zien van nou, wat hebben we ervan maken. Korfbalvereniging Utphen had een nieuwe sportaccommodatie. De club verhuist van het Ketting in Rustigveen naar een locatie jonken de TSO tennisbaan. Wij wien was al vier dat wij de huidige locatie waar we zitten op het Ketting, die moest ik opknapt worden. Maar toch de neebouw van de AVEC vervoerde deel van het sportpark en is de gemeente kwam om te vragen van kan de korfbalvereniging dan ik verhuizen, zodat er genoeg ruimte overblijft voor de voetbal. En deze kans had het Veen dan ook met beide handen pakt. Jonken een nieuwe kantine, kleedkamers en keuken binnen direct waar kunstgestvelden online. De huidige ontwikkeling in de korfbal bestaat dus steeds meer dat clubs oorgaan naar kunstgest. Dat het deels te maken met een ruimtegebrek vaak binnen de huidige dorpen. En op een gegeven moment komt er behoefte aan ruimte en dan zie je vaak dat er gas voortgaat en kunstgest van rondkomt. En dan zien we nou achter u pontificaal de inrenner. Ja. Net een nieuwe naam. Nee, net een nieuwe naam. De bestaande kantine heette ik de inrenner. We hebben onze leden vragen om nieuwe namen in te brengen. Daar hebben we een aantal namen uitgeselecteerd en vervolgens konden de leden echt kiezen. En daar is unaniem waar de huidige naam de inrenner kan. Ik heb wel vragen wat er al een nieuw is, maar volgens mij is er aardig wat nieuw. Het is al je nieuw. We hebben maar een paar oude spullen waar je oornaam van de oude locatie. Het is heel sfeervol. We zien een zwart plafond, waar het een beetje drukt, maar waar het een bepaalde sfeer krijgt. Als er al je wiet doet, dan wordt het kil. Wat voor bjotje hebben we daar, Henk? Ja, dit is een bjotje dat heb ik aanbieden gekregen op de opening bij de nieuwe kantine. Men vond als club dat ik zoveel werken van die hier, dat ze vonden dat er een plein aan mij verneemd worden moest. Dat plein is natuurlijk niet gewoon mooi het boeterterras. En daar zal dat mooi komen te hangen.